Woensdag 15 maart mogen we weer allemaal naar de stembus voor de Provinciale Staten en het Waterschap. En daarom hebben we alle lokale provinciale kandidaten uit Horst en de Maas uitgenodigd om bij mij aan te schuiven aan tafel om eens goed te discussiëren. Iedere kandidaat krijgt 5 minuten de tijd op de wekker om zijn of haar standpunten waar te maken. Dat doen we aan de hand van witte loodjes, en de witte zijn voor de algemene onderwerpen. En de rode loodjes zijn gericht op per partij. Dus laten we gaan beginnen. Welkom bij het 5 minuten gesprek. Ja, hier heb ik voor mij zitten. Goedemiddag. Goedemiddag, ik ben Rudy Degels, 43 jaar. Ik woon in Zevenum. En ik doe namens het CDA mee aan de Provinciale Statenverkiezingen van 15 maart. Oké, dan gaan we beginnen. Je mag een rood kaartje grabben. Ja. Stikstof, kijk. Nou, een zeer actueel en belangrijk onderwerp. Zeker. Hoe staat het CDA daarin? Nou, het CDA staat erin dat het stikstofprobleem sowieso opgelost moet worden. Maar wat jammer is, is dat bij het oplossen van het stikstofprobleem eigenlijk alleen maar gekeken wordt naar de agrarische sector. En we zien dat er veel meer bronnen zijn van uitstoot van stikstof. Denk aan de industrie. Ja. Mm-hmm. Denk aan het verkeer. Maar nu wordt er alleen maar gekeken naar de agrarische sector, naar de boeren. En het is triest om te zien dat een hele sector lam legt. In onze ogen moet het stikstofprobleem worden opgepakt. Hè? Dus het moet worden aangepakt. Het is een probleem wat we als Nederland zelf gecreëerd hebben. Het is ontstaan in 1994... bij het aanwijzen van 172 natuurgebieden. Toen is ook gezegd, dat moet in de loop der jaren opgelost worden. Dus we hebben nu te maken met een problematiek uit 1994. Maar het feit ligt er en we moeten het aanpakken. En hoe gaan we dat aanpakken dan? Nou, kijken hoe we minder stikstof uit kunnen stoten. En hoe we ook de vervuilende bronnen kunnen aanpakken. Dus de bronnen die er zijn, reduceren. Nou, de agrarische sector is er al jaren mee bezig. En we kunnen ook in die agrarische sector nog meer winst behalen. Maar wat nu speelt is dat er al jaren gesproken wordt over een opkoopregeling. En op het moment dat er nu niets aan de hand zou zijn geweest, waren er boeren al vanzelf gestopt. Wij denken ook dat juist die opkoopregeling een rem is voor stoppende boeren. Om nu te stoppen, omdat ze willen wachten tot die zilvervloot van het Rijk langskomt. Dus het tegenovergestelde van wat men wil bereiken, wordt nu bereikt. Maar u zegt wel, dus inzetten op het verkeer, in ieder geval dat daar de stikstof weghalen, op industrie. Ja. Op die twee vlakken bijvoorbeeld, maar dus niet op boeren of ook op boeren. Ook, zeker ook op boeren. De agrarische sector is een belangrijke bron van uitstoot van stikstof, maar niet alleen. En het is... Ik dacht al. Er is een minuut om. Ja, dat zou snel zijn. Maar we gaan gewoon door met het volgende kaartje. Een rood of wit, Niels? Pak maar een witte. Een witte. Anders blijven we door stikstof, dan kunnen we nog 10 minuten door. Kernenergie. Nou, het hele energievraagstuk, ook weer heel erg actueel. En wat betreft energie zijn wij ervan overtuigd dat je niet overal tegen kunt zijn. Je moet ook aangeven, wat doen we dan wel? En wat hier in Horst en de Maas ook actueel is windenergie en ook zonne-energie. En laat ik vooropstellen dat we als CDA tegen het plaatsen van zonnepanelen zijn op goede landbouwgrond. Als we praten met energieleveranciers en ook met andere mensen, dan is er nog een heel groot potentieel voor het plaatsen van zonnepanelen op daken die wel geschikt zijn, maar waar nog geen zonnepanelen liggen. Dus niet op goede landbouwgrond. Maar alleen daken komen we nog niet heel ver. Nee, en dat zit ook dat we met elkaar moeten werken aan het verminderen van het verbruik van energie. Maar willen we het echt goed aanpakken, dan zijn wij er ook van overtuigd dat kernenergie toekomst heeft. En dat we ook moeten onderzoeken waar dat op de beste manier opgewekt kan worden. En windturbines ook? Windturbines zou in de tijdelijkheid, want die zijn snel geplaatst, hè. Alleen wat we daar vinden is dat de energie die dan via de windmolens wordt opgewekt ook verbruikt moet worden in de regio waar die molens staan. En je ziet nu bijvoorbeeld de windmolens in Venlo, dat die energie wordt gebruikt door bedrijven elders in het land.
Dus wat in die discussie over windmolens en zonneparken moet spelen, is dat de lusten en de lasten gelijk verdeeld worden. En het kan niet zo zijn dat er de lasten ergens neergelegd worden en dat de energie elders verbruikt wordt. Oké, duidelijk, duidelijk. Hebben we nog kort tijd voor een rood kaartje? Een rode. Even kijken. Integriteit. Integriteit. Ook ontzettend, ontzettend belangrijk. Jezelf altijd in de spiegel aan kunnen kijken en uit kunnen leggen wat je doet. Dat is in mijn ogen integriteit. Het CDA heeft in het verleden in de provincie wel vaak te maken gehad met integriteit. Ja, de schijn van. En dat is tegenwoordig is dat helaas al voldoende om, om terug te moeten treden, om af te moeten treden. Ondanks dat dan achteraf blijkt uit onderzoeken dat er niks aan de hand is. Bij integriteit grenst voor mij ook aan eerlijkheid. En eerlijkheid en oprechtheid. En ook aan respectvol met elkaar omgaan. En het kan niet zo zijn dat als iemand onterecht beschuldigd wordt, dat het zo'n vergaande consequenties heeft dat hij de baan moet neerleggen. Dus wat mij betreft integriteit belangrijk. Moet ook worden aangepakt op het moment dat er misstanden geconstateerd worden. Maar het moet niet als middel gezien worden om mensen burgers te beschadigen.